Ok, nos teclamos para el conteo de 5, 4, 3, 2, 1. Más duro y el cielo para el aplauso. Brahma, caballero de la Messina. Als dank, als steun en als herinnering dat we iets heel moois met elkaar gecreëerd hebben. Ik wilde de eerste tegel graag overhandigen aan u, premier. Dit is dus een officieel tegeltje uit het operatiekamercomplex. Ik weet niet of u daar ooit geopereerd bent geweest. Ik mag niks over uw medische vuil zeggen, maar u mag het zelf wel doen. Maar in ieder geval, dit tegeltje komt uit. We hebben het logo van het ziekenhuis daarop geplaatst. Het logo is een verbinding van al onze onderdelen, van het ziekenhuis, het lab, de bloedbank, de mensen. Want daar gaat het om. De mensen die hier werken, de mensen die hier komen, die hier hun leven brengen, vertrouwen in ons hebben. En natuurlijk het kruis. Het is een verbinding van ons met u, met Aruba. Hartelijk dank. Dank voor uw steun. Dank voor alles wat u voor ons doet. Bueno, estamos en reapertura ceremonial de nuestra entrada principal. Después de más de 5 años que nos hace reportan aquí para renovación, nos está cumpliendo nuestra visión de estar más accesible, para si nos portan al hospital a Habribeck de manera urgente de conocer el hospital de antes y nos podrían aquí kita hayamos cafetaria, trabalho operacional de alguns semanas, nós temos daily, que operacional acaba desde sempre e também nós temos Leftenberg de função, nós temos Bali de informação que a Habribeck e também pronto nosso International Patient Office também está acessível na entrada principal. Então, hope contente que por fim, depois de hope back and forth, nós decidimos que nós também abrimos aqui, está ser mais acessível para os pacientes, está uma localidade hope mais moderna, hope mais atrativo, mais visível e eigenlijk a entrada principal que toda gente conhece de nosso hospital. Então, nossa reapertura de hoje, então estou muito contente que está aqui. Tenho hope para agradecer. Eu quero começar a agradecer meu colega do hospital MES, nada hope para mencionar, nós junta de supervisão, meu colega da junta de diretiva, com suporte do projeto aqui, stakeholders estão com a domain, maneira Soga, dono do hospital, governo de Aruba, que está assumindo o edifício aqui. E também a AIB, o suporte do projeto aqui in het begin. Andere aannemers staan die Soga, ik wil mentioneren bijvoorbeeld Albo, Kroon, CHS, Robertson, varios en dat. BK Consult, dus hoop dank natuurlijk. Ik heb een dank speciaal naar onze collega's. We hebben een reapertura ceremonial, eigenlijk is het een símbolo de perseverancia e de união de nós dentro do hospital, que mostra que nós não estamos correndo, mas nós estamos enfrentando aqui não. No se perder.